belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederlands. Access Journaal, vers van de pers. Jean Henriques van de organisatie Allianza zag in 2022 het aantal gevallen van relationeel geweld toenemen. Volgens haar is de toenemende armoede een van de oorzaken hiervan. De aanpak van relationeel geweld, dat dus Jean Henriques, is niet makkelijk en moet over verschillende schijven tegelijkertijd plaatsvinden. Daarom moet de overheid samenwerken met sociale organisaties om verschillende problemen die er bestaan in de samenleving aan te pakken. In 2022 is een record aantal verblijfstoeristen naar Curaçao gekomen. Dat betekent dat gedurende dat jaar bijna 490.000 mensen 1 of meer dagen op Curaçao hebben verbleven. Daarmee is het record van 2015 verbroken. De meeste mensen komen uit Nederland. In totaal ontving Curaçao in 2022 meer dan 237.000 Nederlandse verblijfstoeristen. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente horta clapa servibo na momento como ta comini abo. Minister Rui Sandro Seintje van Economische Ontwikkeling is van mening dat Curaçao zich moet gaan richten op het exporteren van groene energie. Daarvoor zullen dit jaar verschillende grote investeringen worden gedaan. Rui Sandro Seintje ziet veel mogelijkheden om Curaçao als exporteur te laten functioneren, onder meer door het opwekken van energie door middel van wind- en zonne-energie. Politie samen met rechercheurs van het narcotica-team hebben gisteren verschillende huiszoekingen verricht in Montagne Abau, Cherassil, Roy Santo en Dominguito. Er werd niemand aangehouden. Later op de avond hebben zich wel 2 mannen gemeld bij de politie. Zij zijn aangehouden en ondervraagd. De politie sluit niet uit dat er nog meer mensen opgepakt zullen worden. De politie heeft gisteren een man aangehouden die verdacht wordt van het plegen van een overval op de Abacoweg. Gisteravond drongen 4 mannen een huis aan de Abacoweg binnen en onder bedreiging van wapens zijn ze er vandoor gegaan met verschillende telefoons en cashgeld. 1 man kon kort daarop op de Inaguaweg in zijn eigen huis worden aangehouden. Het betreft een 25-jarige Curaçaoenaar. De 3 resterende overvallers zijn nog spoorloos. Een mooi gebaar van Kenny Jansen, tophonkballer in Amerika. Hij bracht gisteren samen met zijn echtgenote een bezoek aan het CMC. Aan de kinderafdeling deed Jansen een donatie van verschillende iPads en Nintendo's. Die zijn bedoeld voor kinderen die in het ziekenhuis moeten verblijven. Scholieren die komend schooljaar in het buitenland willen studeren hebben nog tot deze week om een aanvraag in te leveren voor studiefinanciering bij SSC. Dat zegt Juliette Serino Mendes van SSC. Aanstaande zondag sluit de aanvraagmogelijkheid. Tot die tijd kunnen scholieren digitaal een aanvraag voor studiefinanciering inleveren. De aanvraag van een studiefinanciering, altijd een belangrijk moment voor de studenten die buiten Curaçao gaan studeren. Die sluit over een paar dagen. Hoeveel tijd hebben ze nog? Ja, inderdaad. Tot de 15e januari hebben ze de kans om hun studiefinanciering via de SSC aan te vragen. Het gebeurt helemaal digitaal, dus ze moeten gewoon onze website bezoeken, ssc.cw. En dan kunnen ze gewoon digitaal hun aanvragen indienen. Dus vooral voor de studenten die in Nederland of in de regio gaan studeren, hebben ze toch de 15e de kans om aan te melden. En de studenten die hier blijven studeren, dus gewoon lokaal, dan hebben ze de kans tot 31 maart om een studiefinanciering aan te vragen.
15 januari, dus op een zondag. Betekent dat ze op zaterdagmiddag eens een keer moeten gaan nadenken hoe ze hun inschrijving moeten doen? Nee. Ik moedig ze aan. Dat is niet de bedoeling, hè? Nee, dat is niet de bedoeling. Ik moedig ze aan om juist eerder te beginnen met in te vullen. Want ze hebben documenten nodig die ze op moeten loaden met de aanvraag. Dus het is heel slim van hun als ze al vanaf nu beginnen. Want ze hebben bijvoorbeeld een cedula nodig, geboorteakte. Als ze buiten gaan studeren in het buitenland moeten ze ook hun paspoort indienen. Dus dan kunnen ze gewoon rustig hun aanmeldingsformulieren invullen en niet wachten tot op het laatste moment. Maar er zijn studenten die weten nooit precies wat ze gaan doen. Die weten niet zeker of ze slagen, die weten nog niet, misschien hun studie weten ze nog niet zeker. Later kan niet, hè? Dit is het laatste moment om aan te vragen. Precies, ja. Het is echt een heel moeilijk moment voor een leerling om een beslissing te nemen wat ik voor mijn hele leven ga doen. Ja. Dus het is inderdaad moeilijk, maar ze moeten toch voor de 15e hun aanvraagformulieren inleveren, digitaal natuurlijk. En ja, als ze zeggen van later, als ze zeggen ja, ik wil toch een gapjaar nemen, dus ik ga dit jaar niet studeren of het is me niet gelukt, dan kunnen ze altijd afmelden. Dus het kost hun niks, maar het is wel heel belangrijk dat ze toch vanaf nu hun aanmeldingsformulier inleveren. En wie komt in aanmerking voor studiefinanciering? Oké, alle studenten die een Nederlandse nationaliteit hebben, ze moeten niet ouder zijn dan 30 jaar. Tenminste, één van hun ouders moet lokaal hier op het eiland wonen. En de studie die ze gaan volgen moet een geaccrediteerd studie zijn en erkende studie. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.